Noordoost-Friesland beleven een nacht vol met feest. Met rondom feesttenten en andere locaties werd de naïerswensken oerbracht worden kon. Bij de Strunersnacht in de Zwijg wie het smorende drok. Nou, we gaan nou deze nacht. We zetten sowieso een paar uur trouwen. Dat jaar nou jongen bij deze nacht. We zijn er ons gewoon om dat nog eens 4 te zetten. Maar ik denk dat we nou krijgen wat langer terug worden. Deze mensen winnen ook wat later. Die moesten nou even naar binnen. Dus die mogen natuurlijk even passeren van nou om krijgt wat langer terug te gaan. Theater Sens in Dokkum wie ombouwt naar een feestlocatie. En dat wisten de meesten goed te vinden. Nou, ik vind het echt superleuk. Alle mensen gewoon, het is gewoon een groot feest. Iedereen is mij qua. Oh ja, leuk biertjes uitdelen. Het is super gezellig. Ja. En nou even een snackje, maar straks het feest ik nog maar even in. Zeker, we hebben pas 8 uur de taxi, dus ja, we moeten nog even terug. Maar dat we dus morgen de hele dag bij liggen. Nee, morgen maar wel voor we bij Beppe zitten. Op een koffie. Dat de feesten weer rond binnen wie echt te vernemen op stritten. Tot nu toe een rustige inwisseling in Noordoost-Friesland, ook in de Zwijg. Had de Strunersnacht dan bracht wat er brengen moest? Ik denk uiteindelijk wel dan, maar dat is uiteindelijk het doel van de gemeente. Hè, om net het doel van Strunersnacht, maar wel wat daar om bij te dragen. Voor mij is het heel rustig blijven. Ik ben hier op een zaak geweest, maar voor mij is het op de kruising aardig rustig blijven. En eigenlijk weinig dat geen akkefietsjes hebben hier gewoon. Nou ja, dat willen we natuurlijk in de gemeente.